Goedemiddag. Wat bleef? Nou, ik was eigenlijk wel benieuwd naar de verklaring van de tekst achterop dit autootje. Ja, Bart, lig hem De geluidsinstallatie. Geluidsinstallatie? Ja, dat is nu mooi zo. Ja, dat is een toonlijst, maar niet bier. De geluidsinstallatie, ja. Oh, ik dacht eigenlijk dat het op iets anders sloeg. Nee, ik zie er nu ook weer pas. Nee, dat is de naam van de geluidsinstallatie, of nee, Bertje? Ja, alles wel dus, hè? Oh, alles trilt. Oh, dat is direct ook de truc achter... Ja, dat denk ik dat Bertje dat zo bedoelt, weet je. En dat is Bertje. Ja, dat is Bertje. Dat was mijn automaat, Pierre. Hoi, Bas van der Zwaan. Oh, Bertje duidt auto's maken? En Nee, dat doet niks. Dat doet alleen van pas in dat heel af en toe helpen. Helemaal door de keringen en de auto. Oh. Dus we moesten even samen even lassen. En ik heb geen lasapparaat, dus... En Bertje kan lassen? Ik ken beter lassen als mij, ja. Ik ken het ook. Nee, ik ken het veel beter. Maar die ben ook van Buggenum? Nee, ik ben van Halen. Nee, van Hel nu. Ja, wat is het nou? Ja, ik woon van Halen en ik ben nu van Hel. Van L? Nee, Hel. Heel? Hel, ja. En wie komt ze in heel terecht? Nou, een hoes kan ik kopen wat mooi is. Ah. Dus ik kom op zoek naar een hoes, maar achter weinig hoezen. En heb ik een jaar of 3 nog gezocht. Toen ik een Hel heb vond, waar ik wist dat het nooit meer gebouwd werd achter me. Vandaar naar Hel. Dat is wel belangrijk voor dich? Om Ja, een beetje ruimte te hebben. Ik kom van de boerderij af, dus ik ga ooit terug weer naar Halen. Met papa en mama zijn boerderij. Nou zien we net door Halen gereden, hè? Ja. En Dat is helaas... niet kasteel geweest. Ja, dat zien we pas geleden geweest. 9-1. Ja, de boerderij die daarachter ligt, dat wordt mijn toekomstige Echt waar? hoes. Of dat hoop ik dat ooit mijn toekomstige hoes is. Oh. Dus vandaar dat ik een hoes zocht met rust. Maar is dat dan de komst van de boerderij? Van die boerderij? Ja, van die boerderij. Dat is het enigste wat nog niet bij het hele geheel hoort van zeg maar wat meneer Mente heeft gekocht in het kasteel. Allegoor. Allegoor. Ja. En het restaurant. En daarachter ligt dus nog één boerderij. En daar is het eigenlijk hoes van. Of mijn pa en mam wonen er. Die wonen er nog? Die wonen er nog, ja. En als die weggaan, dan... Die willen eigenlijk, maar pap wil niet weg. Maar ze zijn 70, dus het zal 15 jaar maximaal, denk ik. Als ze zo 85 bus kunnen ze dat niet meer onderhouden. En de gaat gooien hoop dat die dat dan aan dich verkopen? Ja, daar kan ik vooraf geen uitspraak over doen, maar ik denk dat dat wel goed kan. Oké. Maar zijn er ook nog andere kapers op de kust dan? Een army zus, maar die is niet zo lastig. Oké. Dat is goed veel dan. Die is niet zo gebonden aan Halen? Of Die is niet gebonden aan geld, die is de goede baan en die boeit het allemaal niet zoveel. Oké. Dus die zegt, Pierre, als je het geld wil hebben, dan mag je het hebben. Wat deed Pierre verder nog? En met tennis leren en ik verkoop whisky. Gang weg, man! Ja, echt serieus. Ja, serieus. Ja, zou ze niet zeggen. Tennisleraar. Ja, tennisleraar, ja. Is dat woord wat ze zeggen over tennisleraren? Als ze bedoelen ze hetzelfde als skileraar, dan, Ja? dan moest Valt dat tegen? Ik ben ook skileraar, dan moest ze echt naar Oostenrijk toe. Ja, serieus. Als ze een jas gaan hebben ze in Oostenrijk met een skileraar erop. Dan ben ze echt loslopend wild? Ja, als ze wil, volgens mij is het echt loslopend wild. Oh. Het is echt, ik heb verhalen gehoord, ik heb ze nooit echt zelf helemaal metgemaakt, maar ik heb verhalen gehoord, gek naar huis. Dat ik echt dacht, jongens, koop ik gewoon zo'n jas als ze in Oostenrijk gaan, zo'n dood gewoon als een skileraar bus. Ja, echt. Ook al kun je er geen kloer ervan. Ja. En ze wilden dus ook heel veel gestolen in skileraarjas. Vanwege dit. Meest gewilde objecten in Oostenrijk zo ongeveer. Absoluut. Ja, 100%. Dikke auto's lotten ze stormen, die rode jassen die weer gekloot in het leven. Rood, geel, blauw, maar niet goed. Als ze maar de dingen opstijgen met een naam erbij en ze denken echt dat het echt is. Ja, dan kan ze iedereen voor de gek aaien. We hebben het er wel eens met Rudy over. Ja. Ja, maar hij heet Rudy, hè. We zullen geen namen nemen, maar dan ken ze die berenreclame nog van de skileraar. Ja, die hoort toch ook Rudy? Ja. 500 bier. 500 bier, ja. 500 bier bieden. Ja, ik ken hem nog. Ja. Maar die heeft dat nooit gedaan, zo van, hé, biertje. Nee? Jawel, voor de grap zeker. En ook deze wel eens. Bij mijn vaste kroegje in Kaproen waar ik kom, daar lopen we wel eens 's ochtends binnen en gewoon voor de gekkie. Oh, Kaproen, Zellamzee. Ja. Leuk. Ja, dat is mijn vaste stek. Wat komt ze nog steeds? 5 keer per jaar als ik dat vergeet, 4 keer. En te skiën? Ja, ik doe nog geen opleiding, ik help ze daar. In de zomer doen we rotsen tellen en zo. Kijken hoe het seizoen, het zal volgende seizoen Pardon? Rotsen tellen? Ja, rotsen tellen, grote rotsen. Dat doet een skileraar ook? Ja, nee, dus het is meer een gletsjeropleiding. Dus ik ben afzonderlijk van de dingen, dus ik werk dan voor de WSSV. De Wiener Ski- en Snowboardverein. Ja. En ja, Kaproen wil natuurlijk geen ongeluk meer hebben, dat is logisch.
Die hebben natuurlijk de Ja, trein. wat was dat toen geweest? Brand in In de treintunnel. de treintunnel, ja. Het meeste doden ooit, ja. Airbnb en skigebied. En ja, we doen een grote stijn, hè, dus echt meters bij meters bij meters. Kijken of er niet verschuivingen zijn gebeurd, die ze dus in de winter niet zien, want er ligt dus sneeuw. En in de zomer zijn we dat wel, als het echt verschoven is, dan gaat er een gaatje en een dynamietje erin en bam bam. En dan komt er weer een shovel, de drukt het aan, zodat we zeker weten dat er in de winter niks gekke steen onder de dingen gaan bewijzen. Daarom zijn de skipassen ook echt zo duur. Mensen snappen niet dat er zoveel werk in een skigebied zit. Ah. Het is en mensen moeten miljarden investeren of miljoenen. Ja, en er zijn echt duizenden mensen aan het werk in een gebied. Dag in, dag goed. Zomer, winter, maar niet zo goed. En wanneer ben je voor het laatste geweest stijnen tellen in Kaproen? Nou, vorig jaar september, elk jaar. September. Tweede week van september is het in principe. Maar dit jaar niet, want ik ben vader. Dus dit jaar ga ik niet, ik heb me gaaf gemeld. En normaal ga ik in april en mei ook nog skiën, maar ik ben nu de laatste keer 2 keer in maart geweest, begin maart. En 2 weken later nog. Ja, dat is het grootste hobby dat ik heb. De worstvader, proficiat. Ja, Eerste keer? Ja, de eerste keer, ja. Dat zal wat voor merk. Ja, de weegmerk om 1:30. Wieso dat? Ja, dan wordt het ziekenhuis. Dus Dat wordt er gehaald? Nee, dat is 20 weken echo. En dan kreeg ik, ja, ik wil het niet weten, maar mijn vriendin wil het per se weten, dus ja. Oh, wie gaat dat dan? Moest ik dan op een gegeven moment de oeren dingen doen of zo? Of Nou, de niks, hand voor de ogen? Of, Dat kan ik wel doen, maar mijn schoonvader gaat toch de kamer schilderen of wat dan ook. Dus dan heb ik dus een keer s'avonds de deur open doen, dan weet je het ook. Dus. Nee, dus ja, dat is even iets anders. Ja. Dus de kans dat ze het niet wets voordat er wordt geboren is relatief klein. Is 0. 0. Ja. Ja. Is 0, kent ze goed sluiten. Dan kent ze het goed met die schoonvader. Ja, hè? Ja, dat is altijd wel een strubbelingen. Ja, Ik kan niet geloven dat immers perfect met een schoonvader of hebben ze met die vader ook wel eens problemen. Ja. Of met die vrienden of maar niet met wem. Ik bedoel, perfecte mensen bestaan niet. Hey, en is het die vrouw of die vriendin? Die vriendin. Het is mijn vriendin, ja. Het wordt misschien mijn vrouw. Oké. Oostenrijkse? Nee, dat is een Oetgraten. Oetgraten! Ja, Oetgraten. Toch kort mee? Ja, ja. Niet van de piste afgeplukt? Nee, niet van de piste afgeplukt. Nee, helaas. Nee. Hey, en hoe werd ze tennisleraar? Ja, opleiding volgen. Maar die has vroeger altijd al getennist? Ja, dan moest wel een bepaald niveau hebben. Die kan niet een tennisleraar worden als ze niet kan tennis. Nee. En de tennisleraren-niveau van de tennisleraar is al veel te leeg. En wat ze presteren op de baan is gewoon, ja, is gewoon te janken gewoon. Echt hoor? Ja, ik denk dat ik ook of het profcircuit in ga met een paar ooit als ik de kans kreeg of naar Bels. Als de mensen de hele dag zo op de tennisbaan staan, jongens inspelen en dit. Ja, geen motivatie meer hebben. Er zijn veel leden verloren de afgelopen 10 jaar. Het is gewoon echt zonde wat de bond doet. En de bal, Wie al best Pierre? 34. 34. Want dan zie ik bijvoorbeeld, wie had ze ook alweer eens, Kiki Bertens. Ja, nou kijk, dat is heel goed presteren op gravel, want daar is die heel goed op. En dan zie ik toch de Ramon Sleuter zitten. Dan denk ik mezelf van, ja... Nou, om daar te komen zitten, dan moest Sabine ja, dat kunnen ze echt niet makkelijk. Nee? Dan zou ik ook veel meer in moeten investeren in de tennisdingen. Maar immers die top 800 of 1000 van de wereld stijl, om die naar de top 400 en vooral mentaal te brengen. Kijk maar naar Bertens ook, het speelt nu afgelopen week geweldig, maar het zit bij haar gewoon tussendoor. Dus eigenlijk alle toppers tot en met de top 1000 zitten tussendoor. Ze eindigen goede dagen om ze te winnen, ze eindigen een keer van een hele goede en dan vult zichzelf vertrouwen door. Ja, ga je zo beter presteren. Dus... Maar hebben we sinds Shank Schalke eigenlijk helemaal niks meer gehad in Limburg, hè? Of ben ik Ja, dat niet eens vergeten? in Limburg helemaal niks. Nee. Nee. Ja, we hebben Rogier Wassen. Rogier Wassen, dat was vooral een goede Een dubbelspeler. goede dubbelspeler. Maar wie kent dat nou dat ze zelf of nooit iets van Limburgse tennistalenten huurt? Hebben we geen tenniscultuur? Ja, we hebben wel een redelijke tenniscultuur en we hebben ook wel wat talenten. Maar ja, talenten kiezen op een gegeven moment toch voor opleidingen en geen anders. En de bond heeft gewoon geen fatsoenlijke opleidingsding. Dus als er veel meer opleiding zou zijn en veel goedkoper, dan zou het ook een privéleraarsgebied niet te betalen. Dan moest ze echt geld hebben. Dus daar zit ook het probleem in. En we hebben wel in Limburg een paar dames die echt wel een België kunnen tennissen. Ja, die moeten ook echt door willen, die moeten gemotiveerd worden, moeten een goede trainer hebben, dat moet allemaal Dat kost kloppen. een hoop geld, dat moeten waarschijnlijk dan de elders betalen, Dirk. Waarschijnlijk wel, dus Ja. dat is bijna onmogelijk. Kennen mij zo steeds top 800, top 1000 van de wereld. En dan is steeds 600, 700, die zijn ik vaker. Ja, die verdienen misschien 4.000 euro per jaar, maar het kost 24.000. Ja, en dan hebben ze nog niet eens over het trainen, dus alleen over het rondreizen. Ja, dat is niet te betalen. Maar sport wordt gewoon kapot gemaakt door geld.
Want als ik dan toernooien ga kijken, zo'n ITF-toernooi in Brussel of wat, nou, dan zitten ze gewoon met de telefoon te wedden. Dan zullen ze er eigenlijk een 4 dubbele fout achter elkaar houden. En dat zijn geen Belg-Chinezen. Nou, meestal zijn het wel hoe de Oostblok, maar ook België. Ik heb een Belgische meisje, heb ik gewoon 100% bewust. Terwijl de wedstrijd bezig is? Ja, bewust. Dus dan wordt er gewisseld, dan wordt er dus gewenkt naar de kant. Degene zet snel in. Dan heeft er 1,5 minuut of 10, dan wordt er gewoon 4 dubbele fouten gehouden in de game of 3. En dan verdient degene 50 keer zijn inzet en zo kunnen die dames blijven tennissen. Het zijn dames die het gewoon bewust doen om zelf te kunnen, hun sport te kunnen... Dus die hoeven niet per se toernooien te winnen, maar die kunnen door dat soort fratsen kunnen die... Ja. Als ze met de wereldtop stijgen en dan mogen ze op zo'n toernooi spelen, dan kunnen ze op wedden. Dan kunnen ze natuurlijk niet wedden als hij een halend toernooitje speelt. Maar zo'n $15.000 toernooi en 24 dat wordt absoluut gefraudeerd aan het leven. Absoluut. Ik heb het gewoon live gezien. In het tennis? Niet alleen tennis, maar het gebeurt overal. Maar ik heb het bij tennis gewoon, durf ik met zekerheid te zeggen, want ik heb het gewoon gezien. Ik zit er langs, ik zie hem gewoon op een vage betting site van Hongarije zitten. Maar mocht ze ooit nog eens de kans krijgen om professioneel tennisleraar te worden, dan... Hangt er vanaf wie het is. Stemmen is er mij niet aan, steeds kan ik het dan niet doen. Moet klikken, als het niet klikt, heb je al geen... Het is in de topsport sowieso, die mensen zijn best dagelijks binnen mee bezig. Dus als het niet klikt, kan ze beter, of die een hele andere gedachte, of degene, kan ze beter stoppen. Kan ze gewoon zeggen, je zoekt maar iemand anders. Dus... Dat is onheus. Hoe groot waren ze tegen als tennisser? Nou, nee, ik wil echt niet mee serieus. Ik wil echt niet groot, of niet groot. Ja, wat zullen we zeggen. In de dubbel top 400, 400 van Nederland. Dus een hele goede competitiespeler. Maar dan hield het ook op. Dus ik zou nooit iets gemaakt kunnen hebben. Ook niet al, hij heel veel getraind, ja, misschien met geluk. Maar dan kan ze over een paar puntjes sprokkelen terwijl dat toernooi slecht bezat is. Ja, dat noem ik geen echte ding. Dus nee, helaas. Mocht het nog eens lukken, hè? Ja. Kunnen we dan bij deze al iets regelen met exclusieve interviews? En ja, dat kan altijd. Ja? En luister, ik heb teksten, je vergeet wel de mooiste tekst. Kijk, dit vind ik nu een mooie tekst. Kijk, het zusje uit. Kijk, kring snoef hem dicht maar op. Kijk, dat noemen we. En dan zit dus een meisje in die riet, hè? Dus een meisje die riet met deze rallyauto, hè? Ja, dat vind ik nu vet. En dat is niet goed. Maar dat is geen familie van Dick of van Bertje? Ja, dat is Suske. Die zus rijdt. Zuske. Ja. Wie oud is die? Die is 21. dat is wel humor, hè? Ja. Dat is al allemaal gedaan. Ja, mooi. Terwijl stik stond er al te horen, Pierre. Ja, sorry. Ja, ik moet nog even naar de auto laten afkijken. Ja, zeker. Bertje, bedankt voor de gastvrijheid. Oh ja. Ik kan het zeker afgeven, maar weet niet zeker.